Nou, we hebben heel veel mensen bereikt. 720 huishoudens in Nunspeet hebben bereikt voor de energietoeslag. Maar we weten gewoon dat er mensen zijn die wat minder lezen, die dat in de krant bijvoorbeeld niet zien. En we willen heel graag die mensen bereiken via een ander medium. Vandaar dat we het nu op een andere manier proberen. Want u zegt van we hebben er al heel veel bereikt, maar hoeveel mensen hebben er eigenlijk recht? Want dat heeft u natuurlijk wel uitgerekend. Nou, we hebben er zelfs al meer bereikt dan het percentage wat je eigenlijk zou kunnen verwachten in Nunspeet. Maar goed, we weten dat veel inwoners het momenteel moeilijk hebben financieel gezien. Dus hoe meer mensen we bereiken, hoe beter. Nou heb ik verdiening niet heel slecht, maar ook ik let op de energie. Doet u dat zelf eigenlijk ook? Ja, zeker. Ik denk dat we ons allemaal meer dan ooit bewust zijn van hoe we met energie omgaan. Dus ja, bij ons staat de verwarming ook zeker wat lager en de ketel staat ook lager afgesteld. En we roepen wat vaker tegen de kinderen, jongens, let op de lichten, doe er dingen uit waar je niet mee bezig bent. Iedereen let erop inderdaad, maar dan zijn er ook mensen die het eigenlijk niet meer kunnen betalen. En ja, daarvoor is dus die energiesubsidie of energietoeslag in het leven geroepen. En u zegt van ja, er zijn al wel meer mensen die we graag willen bereiken. Wat voor mensen denkt u dan aan, behalve dan dat ze niet zo goed kunnen lezen misschien? Nou, we denken ook echt aan de mensen die gewoon werken, nooit in de problemen zijn geraakt, hun financiën altijd goed op orde hadden en die het nu niet meer redden door de inflatie en de energieprijzen. We denken daarbij ook aan ondernemers die het heel zwaar hebben. Wij willen heel graag weten hoe het met onze inwoners gaat en we verwijzen ze graag door naar die loketten waar ze verder geholpen kunnen worden. Stel, ik zit thuis en denk, nou, ik weet niet meer hoe ik het kan betalen. Wat moet ik dan doen? Nou, we hebben in Nunspeet een financieel loket. Dat is fysiek in de bibliotheek op donderdagochtenden van 10 tot 12. Maar ze zijn ook per mail bereikbaar financieeltrefpunt@siemens.nl. En daar kun je een afspraak maken. En daar zitten mensen die echt met je meekijken naar je financiën. Maar ook naar welke regelingen er zijn in de gemeente waar je misschien gebruik van zou kunnen maken. Nou kan ik me voorstellen dat het ook letterlijk een drempeltje over is. Want ja, je moet wel met de billen bloot. Ja, en dat is eigenlijk wat ik ook tegen de mensen wil zeggen. We leven in een tijd waarin we eigenlijk hopen dat mensen de schaamte voorbij zijn. En durven te laten merken dat ze hulp nodig hebben. Want we kunnen alleen maar helpen en we kunnen je alleen maar bereiken als we weten wie er nood heeft. Dan spreek ik ook veel mensen die zeggen, ja ik verdien eigenlijk best wel goed. Maar ja, ik heb het ook lastig. Maar ik krijg geen subsidie. Waarom? Ja, wat kunt u voor die mensen doen? Nou, dat is een goede vraag. Ik denk dat we heel eerlijk moeten zijn naar elkaar. We hebben het allemaal financieel wat zwaarder. En we gaan dat als overheid niet oplossen voor iedereen. Maar we willen het wel verlichten voor de mensen die er echt heel veel nood bij hebben. En voor de rest is het ook gewoon het eerlijke verhaal dat we allemaal wat zullen inleveren de komende tijd. En als ik nu gewoon hard werk, kan het allemaal wel redden. Maar ik denk, nou, ik zou wel eigenlijk willen besparen op energie. Wat kan ik dan doen? Ja, dat is een goede vraag, want de andere kant van je energierekening is natuurlijk de verduurzaming van je huis. Daar willen we ook graag met mensen in meedenken. In Nunspeet kan je een energiemaatje aanvragen bij Veluwe Duurzaam om gewoon met je door je huis te lopen en tips te krijgen voor hoe jij je huis kunt verduurzamen.